Voilà, zo heb je weer een ideetje wat er allemaal te doen staat deze week in onze provincie. En je hoorde de hittip van de week, dat zijn de 3 J's met Man in de Spiegel. Ja, TV Limburg, het Belang van Limburg en de provincie Limburg gaan op zoek naar de leukste plekjes naast het fietsenroutenetwerk. Daarom hebben wij ons weer op de fiets gezet en zijn we weer aan het trappen. Jullie kunnen thuis een mooie foto maken van jullie favoriete plekje, wat je mooi vindt, waar je helemaal tot rust komt. En dat dan uploaden op de website van toerismelimburg.be/favoriete plekje. Daar kunnen mensen dan op stemmen en zo kan je in de prijzen vallen en een waardebon van maar liefst €500 winnen om een verblijf te genieten in onze provincie. En de man die dat ook heeft gedaan is mijn volgende gast en dat is Niele Gijpes uit Alken. Goedemiddag Niele. Jij bent denk ik de eerste gast die zelf met de fiets naar hier is gekomen. Dat klopt, ja. Helemaal van Alken naar hier. Ja. Gebruik je vaak de fiets? Ik fiets heel vaak, ja. Ja, waarom? Is dat bewust? Heb je geen auto? Of, Op dit moment heb ik geen auto, maar ik ben ook totaal milieubewust ingesteld. Ja. En echt dus voor het milieu dat je zegt, ik laat de auto zo vaak mogelijk staan en alles met de fiets. Dus je bent een sportieve kerel. Ja. En ga je dan ook vaak langs het fietsenroutenetwerk fietsen? Dat doe ik heel vaak, ja. Ja? En je hebt ook een foto gemaakt, een mooie foto van een mooie boom in volle bloesem. Dus ik veronderstel dat dat in het voorjaar was dat je die hebt gemaakt. Waar is dat? De plek die ik gekozen heb ligt op de plaats waar dat de Herk vanuit de gemeente Welle Alken binnenstroomt. Ja. En waarom heb je dit plekje gekozen? Omdat je daar nog heel mooi ziet hoe het landschap vroeger in Haspengouw en de Fruitstreek eruit zag. Ja. En er loopt een mountainbike-route over het brugje. Ah ja. Dus het ligt een beetje af van het fietsenroutenetwerk? Of komt het ligt een stukje van het fietsroutenetwerk af. Ja. Maar het is wel al beslist dat er een fietspad, een nieuw fietspad gaat komen naar de buurt van dat plekje. Maar met dit plekje in de kijker te stellen wil ik ook een beetje animo creëren voor het fietspad verder trekken, ook naar dit plekje en richting Welle. Ja, oké. Dus buitenuit dat de mensen daar ook zeker eens gaan kijken. Ga je daar dan echt ook rusten en zitten en genieten of fiets je er gewoon langs door? Moest ik echt een plekje willen uitzoeken in Alken om tot rust te komen, is dat denk ik wel een van de plaatsen die ik zou uitkiezen. Ja. Dus je raadt iedereen aan, kom naar Alken, kom naar Welle en passeer even lang. Hoe ziet het er nu uit in de herfst? Zonder bloesem spijtig, maar omwille van de Herk en omwille van het mooie landschap ziet er nog altijd wel mooi uit. Zeker ook mooi. Jouw foto gaat ook terechtkomen op de website, veronderstel ik. En dan kunnen de mensen daarop stemmen. Dus als je dit ook een heel mooi plaatsje vindt, stem dan even voor Niele. En wie weet gaat hij dan wel aan de haal met die €500 voor een leuk verblijf in onze provincie. Jullie kunnen zelf ook nog altijd een mooie foto maken. Doe dat even en surf dan naar de website van Toerisme Limburg. Dankjewel Niele voor je komst en voorzichtig terug onderweg naar huis.